Nou, ongeveer op deze plek. Hij heeft vroeger nummer 44 gestaan, Korte Noordstraat 44. Hier was de drogisterij van mijn opa en oma. Mijn opa hij zat in het verzet. Hij is actief geweest voor wat toen nog de illegale trouw was. Waarschijnlijk ook met verzorgen van onderduikadressen. En hij is begin oktober 1944 is hij, gearresteerd. 'S Avonds bij het avondeten. Hij is meegenomen voor verhoor naar de buren. Dat was de kazerne waar de Duitsers zaten. Daar is hij verhoord. En een paar dagen later, op zijn verjaardag, op 8 oktober 1944, hij werd die dag 43, is hij op transport gesteld samen met een andere gevangene, meneer De Groot. Tijdens dat transport kwamen ze midden in de frontlinie terecht van de oprukkende Canadezen. En ja, ergens in de bossen bij Woensdrecht werd het zo gevaarlijk, dat was op amper 2 kilometer van de frontlijn, dat die Duitsers besloten hebben om de 2 gevangenen daar ter plekke te executeren. De levens van Arthur Faber en Corrie Tevel raakten elkaar op een bijzondere manier. De opa van Faber, Wout Dame, redde in 1944 het leven van de man van Corrie Tevel. Hij moest naar Duitsland en hij ging de dag tevoren naar de drogisterij van Wout Dame om scheermesjes te kopen. Toen zei Wout, jij gaat toch niet naar Duitsland? Ja, ik moet wel. Hij zegt, je gaat morgen met de eerste trein naar Brabant. En ik denk dat hij via Eindhoven naar Deurne gegaan is. Dan word je daar opgevangen en dan krijg je daar een onderduikadres. 'S Middags om 2 uur zou die uitgeleide gedaan worden van zijn kantoor waar hij werkte. Maar hij was met de trein van 6 uur vertrokken. Dus die kwamen op het station en hij was er niet meer. Hij was weg. Ja, het was toch wel... Het is toch wel een held als je dit soort dingen doet in zo'n situatie. Dus, ik kijk daar met veel respect en bewondering naar wat hij en vele anderen in die tijd gedaan hebben.